Een hele goede morgen, goedemiddag, goedenavond. Wanneer je dit ook gaat kijken. Als allereerst even abonneren. Come on. Girl. Come on. Heb ik nog steeds me overtuigd? Even abonneren, schat. Dankjewel. We gaan vandaag kijken naar deel 7 van Deconstructing Karen. Ik heb het al een tijdje niet meer opgenomen. Ik had er geen zin in. En ik doe alleen maar dingen waar ik zin in heb. Ja, ik ben benieuwd. Ik heb het lang niet gezien, dus let's see wat ze ons te bieden hebben deze keer. Shit, frankly. But it is. It is. But it is. You literally erased everything this woman just said. Like everything. Ze zijn dus blijkbaar een recap aan het maken of een stukje gedeelte van de vorige keer laten ze even zien. En dat hadden we al gezien natuurlijk. Dus Because you want me to apologize for that? Because really, I believe it's a real struggle. Honestly, if you're not sorry, don't apologize. No, but I believe it's a real struggle. But I do believe there's more. But you're talking and I about believe love it's and about the just too future. much anger. She's worried that her kids are gonna die. I What is can't love? imagine What that. is love? What is that? About feeling love. de freaking audacity gewoon. So much anger. Als mensen continu door jou heen praten, voor diegene jou niet horen. Letterlijk en figuurlijk. Jij bent daar alleen om hun aan te horen. En deze vrouw wordt gewoon, ze wil daar wel zitten, want ze denkt, ja weet je, ik ga een uitdaging aan. Midden in de uitdaging denkt ze van, hey, it hurts me, die spiegel doet me pijn. En wat doen mensen wanneer ze in de spiegel kijken? En het bevalt ze niet? Dan lopen ze weg, toch? Ze gaan niet meer in de spiegel willen kijken. En als de spiegel achter hem aan komt rennen, achter hem of haar aan komt rennen, dan rent hij weg voor de spiegel. Dat is wat zij nu doet. En letterlijk betekent dit dus dat iemand gaat aanvallen, verdedigen. Als het moet zelfs die spiegel kapot slaan. Zo moet je het voor je zien, want dat is eigenlijk wat hier gebeurt. En het kan pijn doen als je dit nog niet helemaal begrijpt en het raakt je nog. Het is normaal, want mij raakt het soms ook nog steeds. Maar ik kan het nu plaatsen, weet je. Ik weet nu dat dit iets van hun is en niet iets van mij. Ze willen mij kwetsen door mijn huidskleur te gebruiken als iets wat voor hun niet belangrijk is. Terwijl hun het ook wel weer belangrijk maken, want ze maken heel veel verschil in huidskleuren. Ik heb het niet verzonnen, thank God. Mijn voorouders ook niet en dat hebben ze hunzelf gedaan. Anyhow, she just have to deal with it. Ja, sit with your pain. Wij maken dit mee zonder dat wij daarop voorbereid zijn. Niet onder een glas water of een glas wijn met lekker eten en allemaal leuke vrouwen om ons heen. Nee, wij maken het dagelijks mee in de supermarkt, op de roltrap, in de tram, in de trein. Op een gegeven moment probeer je daarvoor af te sluiten, want dat moet je doen om te overleven. Betekent niet dat het er niet is, omdat jij het niet ziet. Of omdat jij het niet meemaakt, of omdat jij het niet voelt. Als deze spiegel al te hard is. We denken hoe onze spiegel eruit ziet. Jullie bepalen onze spiegelbeeld. Als wij in de spiegel kijken en we denken we gaan dit en dat bereiken. Jullie hebben daar de hand in. Jullie bepalen hoe groot ons spiegelbeeld kan worden in deze wereld. Zie je ooit ergens zwarte presidenten bijvoorbeeld in Amerika, in Indiana volgens Columbus. Zie je ooit hun aan de macht daar? Come again. Love. We kind of had this conversation before the dinner a little bit, and I got a sense of this, is that you read the book The Secret, and you think that we can all get better lives based on good intentions. We just got to be positive and like want good for our lives. But what do you want it about feeling? Ik haat deze comment. Ja, je moet gewoon niet zo negatief in het leven staan. Ik zou het zijn. Ik word neergestoken. Ik word in mijn been gestoken. Ik kom naar mijn werk of zo. Ik kom daar naartoe. Maakt niet uit waar naartoe. Ik ben net gestoken. En dan zegt mijn collega, je moet dat niet zo gevoelig doen. Maar ik ben net gestoken. Het doet heel veel pijn. Waarschijnlijk wordt het een litteken. Waarschijnlijk draag ik dit altijd met me mee. Dan moet ik het uitleggen wanneer mensen mijn been zien. Want als iemand mijn been aanraakt, gaat mijn been op een bepaalde manier pijn doen. Waarop ik ga reageren op een manier die de persoon waarschijnlijk niet ziet aankomen. Dus ik moet van tevoren zeggen. Eigenlijk hoef ik niet eens te zeggen. Want het is heel erg zichtbaar dat ik pijn heb. Maar omdat jij het niet wil zien, zeg je, nee, je moet niet zo gevoelig doen. Zeg dat mijn collega dat tegen mij zou zeggen. Nou, die moet het niet durven. We are telling you, and you can Google police brutality. Google ICE, Mexicans, Google Muslim ban. Those are like real things. We're also anecdotally telling you things, and you keep coming back with this, frankly, BS about love being love and love. Ik hou van de uitspraak. With your frankly BS. Like, girl, yes. Is echt BS gewoon. Say to the fucking face.
Dat zij het niet wil horen is haar kazaak. En weet je wat het mooie is? Ze gaat niet ook terug projecteren, ze gaat spiegelen. Ze gaat letterlijk aan haar laten zien, dit is jouw spiegelbeeld. Dit is wat jij nu doet. Want dat is confrontatie, hè? Confrontatie is een spiegel aan iemand voorhouden. Zeg de confrontatie aan. Ze zegt gewoon hoe de fuck het is. Of je het nou wil zien of niet wil zien. Je gaat niet meer bukken voor die spiegel. Die spiegel is nu zo flexibel geworden. We gaan om je heen staan. Je kan niet meer om je eigen spiegelbeeld meer heen. Dat is wat de fuck het is. Ik ben benieuwd hoe ze gaat reageren. Zeker weer defensive. Want wij zijn altijd defensive. Maar we hebben tenminste een reden om defensive te zijn. Dit is gewoon de waarheid. Dit is hoe het normaal is. We leren jou iets af wat heel erg schadelijk is voor andere mensen. Kijk, hoor je wat ik zeg? Oké. Trumps. Like, what do you mean by that? What I mean is that beyond the anger and the problems that we are feeling at the moment, each and every one of us, perhaps you two more at the moment, that there is something more to. Ik kan niet zo woest om worden. Dus jij maakt mij boos. En dan ga je nu mij kwalijk nemen dat ik fucking boos ben. Like Karen. Karen, leave the room gewoon. Je vindt eens te huilen. Ga uit die kamer. Want als ik je niet uit die kamer ga, ga ik je willen aanvallen, man. Serieus. Het is goed dat ik het nu op camera opneem, weet je. Dit mogen mensen zeggen in hun privé aangelegenheden. Niet waar ik bij ben. Want als je dit gaat zeggen waar ik bij ben, girl, dan wil je niet weten hoe hard die spiegel voor je gaat zijn. Je kan wegrennen waar je wil, maar je gaat hem voelen. Believe me. Het is geen bedreiging, het is gewoon een feit. En hoe kan zo'n confrontatie met de waarheid een bedreiging zijn? Want ik weet dat ze dat ook weer naar boven gaan halen. Oh, je bedreigt ons. Je bedreigt. Nee, met mijn mond? Ik bedreig jou dat ik iets tegen jou ga zeggen wat niet leuk is? Is dat bedreigen? Maar gaat het jou doodmaken? Brengt het jou in gevaar? Next. To our beingness, and it isn't the flesh. It isn't. And beyond that, this is the evolution of all of us. I know this, and I know it sounds weird for those who aren't in that world. Weet je wat ze nu doet? Ze weigert om verantwoordelijkheid te nemen of haar aandeel in dit grote geheel. Omdat ze zichzelf te belangrijk maakt. Haar ego spreekt nu. Wat er eigenlijk gebeurt, zij weigert verantwoordelijkheid te nemen over haar aandeel. En dan gaat ze maar zeggen, wij. Ze zegt geen ik, want het gaat niet alleen over haar. Ook al vindt ze zichzelf heel belangrijk. Als het over schuld gaat en schaamte, dan neemt ze iedereen erin mee. Want zij weigert zich zo alleen te voelen in dat. Want zij denkt dat ze er alleen in is. Omdat zij de enige is die nu praat. Nee, vriendin. Al die Karens die daar zitten, die dit hebben overwonnen, zijn door deze periode heen gegaan. Iedereen. Zelfs ik heb daar doorheen moeten gaan. Toen ik pas moest afleren dat de overtuigingen die ik vroeger over mezelf had, niet waar zijn. Want in mijn hoofd zit iemand die zegt, het is wel waar, je bent wel niks waard. Snap je? Ik vecht tegen dat stemmetje. En in dit geval heb ik geen andere mensen ermee, letterlijk als in leven en dood. Ik heb alleen mezelf ermee, maar ik wilde leven diep van binnen. Dus ik dacht, ik ga daar doorheen. Snap je? Als jij echt vrede wil, moet jij hier doorheen. Oncomfortabel voelen hoort bij het proces. But we are transcending this. We are. And sir, I just Syra. want to say it again. Syra. Sorry. Syra. Nu wordt ze de naam verkeerd uitspreken, toch? Dit is passieve agressie. Dit is wat Karens altijd doen, midden in een gesprek. Af laten leiden. En haar naam verkeerd zeggen. Ze laat daarin zien, tegen die Sarah, I'm better than you. Mij krijg je niet klein. Dat is wat zij eigenlijk doet. En het klinkt heel leuk. Because, you know, Sarah, you feel so worried. We have to love each other. Maar wat zij zegt, is zo giftig als de gif van een slang gewoon. Als je een stereotype negatieve vrouw in je hoofd hebt, zijn dat de witte vrouwen. Pik nu iemand uit de metro. Ga haar laten zien hoeveel jij waard bent. Ga je zien hoe ze voor je gaat stijgeren. Ga haar laten zien van dat zij niet boven jou staat. Geloof me, al ziet ze er heel aardig en lief en blond en leuk uit. Op dat moment gaat ze jou kapot willen maken. Snap je? En dat is wat er gebeurt in deze maatschappij. Dat is wat ook gebeurt hier in dit gesprek. Want ze wil haar klein maken. Want anders voelt zij zich niet meer goed genoeg. Er moeten altijd mensen onder haar staan. Ze zijn zo gewend om hier boven in de hiërarchie te staan. Dat wanneer nu gewoon er gelijkheid komt. Niemand is minder dan de ander. Ze gaan niet van hier naar hier waar wij nu zijn. Ze gaan van hier naar het midden. Ja? Waar iedereen gelijk gaat zijn met elkaar. Want iedereen wil vrede. Maar jullie zijn de enigen die jullie voeten in het zand steken gewoon. Die niet mee willen werken. Die niet in de fucking spiegel willen kijken. Zodat jullie de fucking oorzaak zijn. Ja?
En let me be mad. Als je nu nog wil deflecteren of projecteren, je bent een slachtoffer, je bent zielig, doe fucking you. Zometeen wanneer er vrede is, gaan we kijken of jij nog daar bent. Hey. I really appreciate everything you're offering. What I want to hear from you is what you think is a solution. You've talked a lot, but I haven't heard, hey, this is what I want you ladies to do. Haven't I said repeatedly? Yeah, go ahead. I do want to say. I acknowledge it. I acknowledge But it. wait, but yeah, like. But I just see beyond it. Can I see say beyond it. one thing? Do talk a lot. Zie je hoe ze tegen haar mede-Karens doet? Doet ze heel anders dan tegen Sarah. Gewoon hoe ze ook praat, hè? De woorden die ze uitkiest zijn anders dan wanneer ze tegen die Sarah praat. Anyhow, ik ben zo blij dat hun nu even hun mond houden en dit laten gebeuren. Laat die Karen en andere Karen verantwoordelijk houden. Ja? Wij zijn het zat. Als wij jullie verantwoordelijk houden, willen jullie ons niet naar ons luisteren, toch? Nu gaat het vanuit jullie midden komen, het is nog erger. Jullie hebben kans na kans na kans gehad. Ja? Dit is de pijnlijkste manier, maar dit is de manier hoe jij gaat leren wat normaal is en wat niet normaal is. Dat je uit de bubbel gaat. Dat je even denkt, even tegen de realiteit. Hè? Dat is wat er nu aan de hand is. Sure, I'm sorry. No. I am a liberal white woman. We are absolutely the most dangerous women out there. We are the most dangerous women that exist because we want to think that we are better, that we are good, and that we're doing is about love, and that we're gonna solve all the world's issues because we're gonna love a little more, because we're good freaking people. No. We are erasing their experiences, we are erasing their lives, we are erasing the danger that they're in. Ik hou van deze Karen, serieus. Ik hou van alle mensen die verantwoordelijkheid nemen en anderen verantwoordelijk houden. En wat hier gebeurt, is gewoon alsof je een gesprek hebt met de muur. Of een gesprek hebt met een narcist. Alles draait om wat de narcist van binnen voelt. Zijn van gevoel is het allerbelangrijkste. Iedereen gaat weten wat die narcist voelt. Want de narcist is het belangrijkste op dat moment. Wanneer jij komt met feiten, gaan ze je gaslighten. Doen alsof jij gek bent. En op een gegeven moment moet je instappen van, hey, je gaat nu te ver, man. Als jij nog doorgaat met deze woorden, hoef ik je niet meer te spreken. Dan is het de laatste contact die we hebben. Zo doe ik nu ook met mensen, hè. Ik ga ze niet 1, 2, 3, 4, 5, 6 kansen geven. Ik ben niet gek. Hoe oud ben ik al? Ik ben al 32. Voordat ik al die kansen op heb, ben ik alweer 80. Snap je? Nee, dat denk ik. Kijk, ik ga mensen niet kwalijk nemen als ze een kleine fout maken, weet je. Maar mijn bestaan niet erkennen, mijn pijn niet erkennen, voor wie ook in mijn leven. You're out. You're out, man. Serieus, you're out. Want ik ben niet mijn pijn, maar ik ben alles wat ik ben. Dus je wilt wat met mijn blijheid, mijn gezelligheid, mijn humor, mijn leuke informatie, hè, kletsen. Dat deel van mij wil je wel, maar je wil niet dat deel wat jou gaat confronteren met wat jij fout hebt gedaan in je leven. Dan ben jij niet real met jezelf en dan kan je ook niet real met mij zijn. En daarom is mijn circle very small. Ja? Wanneer ik mensen dingen over mezelf vertel, ik heb het nu even over het algemeen, toch? Dan weet ik precies wat ik nu tegen je zeg. Je weet niet wat ik tegen jou zeg, kan je soms gebruiken tegen mij. En al denken mensen van wel, try me girl, je gaat het voelen. Because we're trying to color it, make it freaking pretty. By calling it love. By calling it love. And I'm sorry, but that is dangerous. Like, But I don't think that's what I'm doing at all. but you have done it repeatedly. Yeah. Does love save the Mexicans who are in ICE facilities? Does love save Trayvon Martin? Does love save Sandra Bland? Does love save Mustafa Ayyubi, who was assassinated in February for doing nothing? What does doesn't do you shit. ask us, what can we do? Seriously, and we've told you at least 10 times. Listen, what can we do to achieve this love of which you speak? Die laatste betoog was echt fire gewoon. Dat was gewoon de roast of Karen gewoon. Ik ben zo blij dat ik in deze tijd mag leven. Dat ik gewoon zie hoe hun gehombeld worden door freaking feiten. Ook al rennen ze al hoeveel miljoenen jaren weg voor hun spiegel. Wij zijn nu jullie spiegel, ja? En deze spiegel gaat niet meer breken. De spiegel heeft zichzelf opgebouwd. We zijn nog groter en nog scherper geworden, die spiegel voor je. Dus het valt niet weg te rennen. En als jij wegrent, die mensen die erin kunnen kijken en denken, hey, het doet me pijn, maar ik wil met jou in contact komen, diegene die achter die spiegel is.
Dus het gaat ook om jezelfliefde. Het gaat niet alleen over de ander, maar ook om jezelf. Want iemand die van zichzelf houdt, kan van iedereen houden. Die kan toegeven dat wanneer diegene een fout maakt, dat diegene nog steeds heel veel waard is. Want diegenen die niet willen toegeven dat ze een fout maken, houden niet veel van zichzelf. Waarom? Als je niet van jezelf houdt en je maakt een fout, ga je jezelf dat heel erg kwalijk nemen. Je gaat jezelf bijna erom op willen vreten. En zo herken je wie wel en niet wil. En al hou je niet van jezelf, en diegenen die naast jou in de spiegel staan te kijken en die wel willen kijken, gaan door hetzelfde proces als jij heen. Dus het is niet alleen maar een gebrek aan zelfliefde, het is ook een gebrek aan motivatie en aan een wil. Ja? En dat zegt mij dat jij dit niet wil veranderen. Klaar. Je wilt het niet, je wilt gewoon dat het hetzelfde blijft en je wilt wij onze bekken erover dicht houden. Dat is wat je wil. Maar dat gaat nooit meer gebeuren, vriendin. Die tijd is al geweest. Ja? Dus als dit jou pijn doet en je wordt nu allemaal tuk in de comments, do you. Het bewijst alleen maar voor mij wie jij bent. Gewoon. Waar ik jou kan plaatsen. Je kan mij niet meer raken. Ik heb alles al gehoord, gevoeld en gezien. We zijn nu aan het terugvechten. We zitten in een war. We zitten in een spirituele war. En iedereen heeft de kans. Iedereen krijgt nu de kans. Wie gaat bij de goede kant en wie gaat bij de slechte kant? Toch? Wie wil wel, wie wil niet? Wie wil echt vrede en wie vindt het fijn om deze rotwereld te leven? Want daar gaat het nu over. Dingen zijn aan het veranderen en het gaat best wel snel. You better wake up, girl. Dat was echt een rent gewoon. Ik voel me zo opgelucht nu. Thank God dat ik dit platform heb. Ik ben zo blij. Dankjewel Jehovah, echt. Bedankt voor het kijken, voor het liken, voor het delen, abonneren. En laat vooral weten wat jij hiervan vindt, vriendin. Een vriend, wie dan ook kijkt. Maakt niet uit of je hier tegen bent. Als je oprecht een vraag stelt en ik kan proeven of je intenties oprecht zijn of niet, kom je van mij bepalen dat ik niet wil reageren en dat ik daar uit de hoogte ben. Als je dat wil geloven, believe jezelf. Maar ik zeg nu, als je een oprechte vraag stelt en je wil hier echt over praten, ben ik bereid om met jou hierover in gesprek te gaan. Ja? Maar dan moet ik eerst weten wat je houding is. Ik wil weten wat je intenties zijn en ik wil weten wat je hieruit gaat halen. Ja? Want mijn tijd is kostbaar. Mijn energie is kostbaar. Ik verspil het niet aan mensen die hun spiegelbeeld op mij willen projecteren. Nee. En ik dacht altijd, weet je, ik ben inderdaad jouw spiegelbeeld. Ik voel me lelijk, ik voel me niks waard, ik voel me eeuw. Maar dit is hoe jij je van binnen voelt. En daarom behandel jij ons zo. Omdat je denkt, jullie zijn wat ik niet wil zien. Snap je? De waarheid. Jij wil de waarheid niet zien en je haat waarheid. Dus dan ga je die haat op ons projecteren. Dus dan haat je ons. Want wij zijn jouw waarheid. Snap je? Terwijl ik heb geleerd, de waarheid maakt mij vrij. Hoeveel pijn het ook doet, hoeveel steek ik in mijn hart ik ook krijg en messen in mijn rug. Door die pijn die ik voel, want ik ga even weer terug naar alles. Wanneer ik zo tegen heel ben en ik sta op en al die messen gaan uit mijn rug. Al die messen schieten uit mijn hart. Ik voel me zo vrij. Maar jij wordt langzaam die messen uit je rug trekken. Doet nog meer pijn, hè? Doet nog meer pijn als je het langzaam wil doen. En op dit moment gaat je bloed verloren. Het is tijd om een keuze te maken. Ga je het snel eruit halen of ga je langzaam en dan geef je mijn bloedje dood? Want dat is het nu, hè? Maar goed, ik heb weer genoeg gesproken. Tot de volgende keer.